zijn we nu eigenlijk toe aan het tweede onderdeel, het wat verdiepen zeg maar, van het onderwerp. En daar beginnen we, anders dan anders, met een poll. We hebben 3 variabelen, 3 leeftijdsfactoren. Voeding, beweging en slapen. En we beginnen met voeding. Ja? En specifiek eigenlijk met ontbijt. En we zullen er wat visolie in doen, want dat is je specialiteit, hè? Dat vind ik leuk. Ja, oké. Goed, we gaan beginnen met de eerste vraag. Ontbijt verbetert de schoolprestaties. Als het goed is, ziet u dat nu in beeld. En dan kunt u stemmen. Ik ben het daarmee eens of ik ben het daarmee oneens. En terwijl u daarmee bezig bent, praten wij even door over onderzoek wat Renate zeg maar, tegen deze achtergrond heeft gedaan hiernaar. Je hebt dat in het verleden gedaan, hè? Ja, we hebben vorig jaar eigenlijk een onderzoek afgerond hier in Zuid-Limburg onder 900 middelbare scholieren, waarbij we op basis van vragenlijstonderzoek hebben gedaan naar de associatie tussen ontbijt en schoolprestatie. Ja, en er wordt sowieso veel onderzoek op dit gebied gedaan. Ja. Ja, ik weet niet of de poll er is of niet. Ja, ik heb ze. Eens 71, oneens 7. Wat vind je ervan? Ik maak je dus uit op dat het merendeel het ermee eens is dat ontbijt de schoolprestaties zou kunnen beïnvloeden. Nou, ik denk dat men heel goed op de hoogte hiervan is. En ik zou dat eigenlijk graag als volgt aan de hand van wat slides willen onderbouwen. Hebben de deelnemers op dit moment de slides in beeld? Ja. U ziet hier een plaatje en op de horizontale as ziet u de leeftijd. En op de verticale as ziet u het glucosegebruik door de hersenen. En wat u kunt zien is dat over het algemeen ongeveer 20% van de hoeveelheid energie die een mens tot zich neemt rechtstreeks naar het brein gaat. En dit kan oplopen tot maar liefst 60% zo rond 8-jarige leeftijd. En dat zijn natuurlijk gigantische hoeveelheden. Daar komt bij dat het brein eigenlijk alleen maar kan functioneren op glucose en niet op andere brandstoffen zoals op bijvoorbeeld snoep, inderdaad. Ja, ik denk dat we zo meteen nog een beetje moeten nuanceren van wat is nou eigenlijk een gezond ontbijt. Ja. Maar het feit is gewoon van, nou, het brein kan alleen op glucose functioneren. Op het moment dat jij de dag begint, heb je lange tijd geen glucose meer tot je genomen. 's Nachts eet je over het algemeen niet. Dus daarom is het heel belangrijk dat je voldoende glucose tot je neemt. Daar zijn ook de nodige onderzoeken naar gedaan. U ziet nu een slide in beeld van een Duits onderzoek onder 100 kinderen op 9-10-jarige leeftijd. En de helft van de groep kreeg geen ontbijt en de andere helft van de groep kreeg wel een ontbijt. En wat daaruit bleek was dat de kinderen die wel een ontbijt gekregen hadden, dat die een iets hoger of een iets beter geheugen hadden. Dat die zich met name veel alerter voelden. Let op wat ik hier zeg, want iets voelen houdt natuurlijk in dat het is op basis van zelfrapportage. Dat ze ook meer positieve gevoelens hadden en dat hun informatieopname beter was. Dus uit dit onderzoek zou je kunnen concluderen, in ieder geval dat bij kinderen ontbijten leidt tot betere cognitieve functies. Er zijn echter ook een aantal kanttekeningen bij te plaatsen. Dit is niet wat wij noemen een net dubbelblind onderzoek geweest. Iemand weet donders goed of dat hij wel of geen ontbijt gehad heeft. En dat leidt er natuurlijk toch toe dat ze ook sociaal wenselijk kunnen gaan antwoorden. Nou, hoe moet ik dat opvatten, is de uitspraak eigenlijk? Nou ja, als er onderzoek gedaan wordt na ontbijt en schoolprestatie en jij krijgt 's ochtends geen ontbijt, dan kun je jezelf ook wel indenken van, oh, dat zou mogelijkerwijs Nee, ik bedoel, als het onderzoek is niet goed opgezet, dus dan is de uitkomst niet geldig, toch? Ik denk dat je deze studie wel degelijk als een eerste indicatie kan vinden. En ik heb er nu natuurlijk ook maar één studie uitgelegd. Ja. Maar ik wil hier ook met name mee aangeven van, nou ja, dit lijkt een heel duidelijk effect te zijn. Maar mensen, wees dus kritisch in de informatie die je voorgeschoteld krijgt. Kijk of het een net gerandomiseerd experiment is geweest. Kijk of dat er een goede controlegroep bij aanwezig was. Want ja, in dit geval kun je daar dus wat kanttekeningen bij plaatsen. Als we dan nog eventjes gaan hebben over de kwaliteit van het ontbijt. Van nou, wat voor een ontbijt moet het
dan eigenlijk zijn? Maakt het uit of dat ik mijn kind een mars, een mars voor ontbijt geef of een daadwerkelijke goede bruine boterham? Dan zou ik zeggen, ja, daar zitten ook nog hele grote verschillen in. Op deze dia ziet u aan de linkerkant het zogenaamde simpele koolhydraat. Dat is rechtstreeks het glucosemolecuul. En in het rechterplaatje ziet u de complexe koolhydraat. Het lichaam moet door allerlei metabolisme de complexe koolhydraat hakken in kleinere stukjes in de glucosemoleculen, alvorens het een brandstof kan zijn. Daarmee kunt u zich ook wel voorstellen dat die complexe koolhydraten voor langere tijd voor energievoorziening kunnen voorzien dan die simpele koolhydraten. Want die complexe koolhydraat, die moet eerst in stukjes gehakt worden. Die simpele koolhydraat is dus een hele snelle brandstof. En die vinden we bijvoorbeeld terug in zoiets simpel vertaald als een witte boterham met jam. Die complexe koolhydraat, dat is meer een brandstof dus op langere termijn. En die zit in die gezonde bruine boterham. Ook daar is wetenschappelijk onderzoek naar gedaan van nou, maakt het nou uit wat voor soort ontbijt er gegeten wordt. En dat ziet u terug in deze dia. In het linkerplaatje ziet u 3 groepen mensen. Degene die dus echt die bruine boterham gekregen hebben, oatmeal, maar even zo vertaald. Diegene die simpele witte boterham hebben gekregen, ready to eat. Of degene die geen ontbijt hebben gekregen. En wat die onderzoekers zagen bij deze 30 leerlingen, was dat diegenen die gezonde bruine boterham kregen, dat die beter scoorden op een geheugentaak. En bovendien maakten die significant minder fouten in een taak. Dus al met al zou ik wel willen zeggen dat er inmiddels duidelijke aanwijzingen zijn bij jonge kinderen dat ontbijt een positief effect heeft op de cognitieve prestaties. Ja, kun je even samenvatten hoeveel effect dat dan is? Nee, dat vind ik heel moeilijk eigenlijk om aan te geven. Want je geeft een significant verschil, statistisch, ja. Maar dat zegt nog niks over de echte bijdrage. Nee, dat is in dit geval, als je dan kijkt van nou dat kan net op een geheugentaak zijn 1 foutje meer of minder maken. Ja. Ja, als je dit in een hele schoolcarrière verder vertelt, die vertaalslag kan ik niet 1, 2, 3 maken. Nee. Maar er wordt onderzoek naar gedaan of is dat... Voorlopig blijft onderzoek naar ontbijt en schoolprestatie interessant. Ik denk dat het met name interessant is in de adolescentenleeftijd, omdat bij kinderen dus al heel veel onderzoek gedaan is en het bewijs wel geleverd is. Het volwassen onderzoek zegt echter iets heel anders. Daar wordt geen verband gevonden tussen het eten van een ontbijt en uiteindelijk de cognitieve prestaties. En ja, misschien heeft dat volwassen lichaam inmiddels toch ermee om leren gaan dat die energievoorziening op andere momenten van de dag is. Dus het is dus ook niet zo dat je onderzoek van kinderen onmiddellijk kunt vertalen naar volwassenen. En tot op heden ontbreekt goed gedegen onderzoek bij adolescenten, ontbreekt eigenlijk. Ja, oké. Gaan we dan over naar het tweede onderdeel. En dus ook de tweede vraag aan u. Er komt een nieuwe vraag in beeld en dat is: lichamelijke activiteit bevordert de schoolprestaties. Bent u het eens of bent u het niet eens met deze stelling? U kunt weer intypen. Ook hier kijken we weer even, terwijl u daarmee bezig bent, met Renate naar lopend onderzoek of afgerond onderzoek. Waar ben je mee bezig? Sinds september zijn wij gestart met 2 hele leuke projecten. Eén project is het zogenaamde Gym to Learn. Dat is een project hier op het Grootjescollege onder 60 leerlingen, 3 MAVO. Omdat de schooldirectie met name constateerde dat in die groep echt een enorm gebrek was aan motivatie. En wat wij die leerlingen nu eigenlijk laten doen is de ene helft van de groep laten we gedurende een semester dagelijks sporten. Tijdens het eerste of het tweede uur krijgen ze dus al gymles. Terwijl de controlegroep slechts 1 keer in de week 2 uur gym krijgt, ergens gedurende de dag. Een tweede onderzoek wat we hebben lopen is het zogenaamde GOALS-onderzoek. Grootschalig onderzoek naar activiteiten van Limburgse scholieren. Dat is een onderzoek onder 500 middelbare scholieren. En die krijgen allemaal een versnellingsmeter op hun bovenbeen geplakt. En die registreert nauwkeurig alle bewegingen, de positie waarin het been zich bevindt en de intensiteit waarmee het been zich dat doen we bij dieren ook, hè? Om ze te volgen, trekvogels. Ja. Big Brother is watching you. Ja. En dat gaan we ook weer allemaal koppelen aan. Dus heel Nederland binnenkort aan de trekker. Kan je heel veel informatie opleveren. Ja.
Oké, uitkomst van de poll. Ja, dat is 75 bij 4. Het zijn niet percentages, maar mensen. 75 zegt ja. Oké. Eens. Ja, dan ben ik ook heel benieuwd wat voor een mechanisme men denkt dat er aan ten grondslag zouden kunnen liggen. Ben je het ermee eens dan? Ja, ik kan me hier ook in vinden. Hoewel er ook hiervoor geldt dat er eigenlijk nog meer onderzoek nodig is. Als het goed is op dit moment een slide in beeld. En dat is wat wij noemen een zogenaamde metastudie. Dat houdt in dat er heel veel onderzoeken naar lichamelijke activiteit en cognitie op één hoop gegooid zijn. En op basis daarvan is een overal conclusie getrokken. En dit is onderzoek in mensen allemaal ouder dan 40 jaar. En daaruit bleek dat diegenen die niks aan sport deden en als die vergeleken werden met personen die wel aan sport deden, in dit geval de rode balkjes, en dat was dus allemaal een trainingsprogramma, maar dat kon heel erg verschillen in intensiteit, dat er uiteindelijk een groter effect was op de cognitieve vermogens. Dus bij volwassenen is aangetoond dat regelmatig inspanning leidt tot betere cognitieve prestaties. Als we dan gaan kijken bij adolescenten, en misschien moet ik ook even toevoegen van waarom focussen wij ons steeds op adolescenten. Dat is eigenlijk omdat in recent wetenschappelijk onderzoek duidelijk is geworden dat het brein niet stopt met ontwikkelen op 12 of 16 of 18-jarige leeftijd zoals lang is gedacht. Maar dat dit veel langer doorgaat. Het brein rijpt normaal gesproken van achter naar voren. En met name dit voorste gedeelte is met behulp van MRI-onderzoek duidelijk gemaakt, is nog volop in ontwikkeling en lijkt pas zo rond je 25ste levensjaar helemaal volledig uitgerijpt te zijn. En daar zit nog een verschil tussen jongens en meisjes, heb ik begrepen. Ja, daar lijken de jongens trager in te zijn dan de meisjes. De meisjes zijn eerder uitgerijpt, zoals ook met veel andere lichaamsfuncties zo is dan de jongens. En hoeveel jaar scheelt dat? Grofweg, als je alles en iedereen op één hoop gooit, zit daar ongeveer 2 jaar tussen. En die voorste hersenfuncties die hebben vooral te maken met plannen, vooruitzien. Dus wat wij noemen de hogere orde cognitieve vaardigheden. Dus die ontbreken op latere leeftijd? Of op jonge leeftijd ontbreken. Jonge latere leeftijd, zeg maar, na de puberteit. Ja. Oh, sorry, nou ga ik iets te hard door mijn slides. Dus omdat die ontwikkeling nog zo ontzettend lang doorloopt, is het zo interessant om nog onderzoek te doen in deze leeftijdsgroep of dat er nog factoren zijn die van optimale invloed kunnen zijn op die ontwikkeling van dat brein. Dus vandaar dat wij ons zo op die adolescenten focussen. En tot op heden in de relatie tussen lichamelijke activiteit en cognitieve prestatie, CQ-schoolprestaties, zijn pas 3 studies gedaan bij adolescenten. Een ervan is dit Spaans onderzoek onder 1800 scholieren. En daar werd gevraagd aan die scholieren van God, hoeveel sport jij nou eigenlijk? Nou, je kunt je voorstellen dat de hoeveelheid sport eigenlijk vaak overschat wordt. Ga maar eens naar een voetbaltraining van 1 uur. Hoe lang ben je nou daadwerkelijk aan het sporten op dat moment? Het grootste deel ben je aan het wachten totdat je ook eens een balletje mag trappen. Dus ook in dit geval geldt weer van puur navraag doen naar hoeveel je sport, geeft toch vaak een onderschatting. Toch werd gevonden dat die adolescenten die aangaven dat ze in hun vrije tijd aan sport doen, dat die een betere cognitieve prestatie hadden dan die adolescenten die dat niet deden. Maar dit onderzoeksteam ging nog een stapje verder en die hebben ook nog gevraagd van nou, hoe kom je nou eigenlijk naar school? Kom je op de fiets naar school? Kom je wandelend? Of kom je met de auto of openbaar vervoer? En die hebben 3 groepen gemaakt. 1 groep die met openbaar vervoer of met de auto naar school kwam. 1 groep die zich minder dan 15 minuten hoefde in te spannen om op school te komen. En 1 groep die zich meer dan 15 minuten moest inspannen. En dan was vooral duidelijk dat de meisjes die langer dan 15 minuten moesten fietsen of moesten wandelen naar school, dat die betere cognitieve prestatie hadden dan diegenen die met de auto of met de bus naar school kwamen. Dus je kunt beter verder van school wonen. Dus ja, absoluut. En dan niet gebracht worden. Op basis van dit onderzoek, wat weer zelfrapportage is. Ja. Oké, we gaan over naar het derde onderdeel, de laatste leefstijlfactor, slaap. Ja.
De vraag komt weer in beeld. Slaap beïnvloedt schoolprestaties. Eens, oneens. U kunt weer beantwoorden en ik vraag weer aan Renate. Zijn jullie bezig met lopend onderzoek op dit vlak? Nou, dat onderzoek wat ik net aangaf met die versnellingsmeters, die meet dus exact de positie waarin het been zich bevindt en de intensiteit waarmee het been zich beweegt. Maar dat is tevens dus ook een hele leuke maat om slaap te meten. Ja, als je niet te veel beweegt in je slaap, kun je ervan uitgaan dat je slaapt als je Dan is stilstaat. dat een hele leuke eerste benadering om slaap te meten. En dat doen jullie ook, dat meet je? Dat wordt dus ook meegenomen in datzelfde onderzoek. Ja, dan ben ik eens benieuwd. Even kijken naar de uitslag. 77, 6, dat kom ik niet helemaal, 0. 77, dat is wel erg eens. Ja, ik denk dat mensen ook wel veel zullen herkennen van zichzelf. Ja, het is bijna een open deur, zou ik zeggen. Het is redelijk een open deur. Maar ook hier geldt weer voor van heel veel onderzoek heeft zich gericht op jonge kinderen, op volwassenen, maar weer die adolescentengroep is eigenlijk overgeslagen, terwijl daar heel veel aan de hand is. Op dit moment ziet u toch even terug naar die open deur. Hè. Iedereen zegt dat zou ik ook intuïtief zo voelen. Hè. Waarom doe je er dan toch onderzoek naar? Omdat er dus bij de adolescentie meer aan de hand is. Zo'n kind is eigenlijk, zit in een groeispurt. We weten uit onderzoek dat melatonine, en dat is het hormoon dat verantwoordelijk is voor het opwekken van de slaapgevoelens, dat wordt pas later op de dag afgegeven bij adolescenten dan bij volwassenen. Dus ze voelen zich pas later op de avond moe. Daar komt dus bij dat dat lichaam in een groeispurt zit. Dus er treedt een verdunningseffect op. Dus voordat dat melatonine überhaupt een effect heeft, is bij adolescenten heel anders dan bij de jonge kinderen. Maar school zou dan later moeten beginnen? Dat zou kunnen betekenen dat school later moet beginnen. Maar ik realiseer me ook dat dat praktisch onhaalbaar is. Ik ben me wel ook bewust van Amerikaans onderzoek wat er geweest is. Wat inmiddels het schoolrooster een uur later beginnen. In plaats van 7:30 beginnen ze daar nu ook om 8:30. Nou, in Nederland doen we dat al in veel gevallen. Ja. Maar een andere manier waarop je daar wel mee om zou kunnen gaan, is toch bijvoorbeeld in de proefwerkweek de proefwerken pas om 11 uur te laten beginnen in plaats van om 9 uur. En 11 uur is laat genoeg, of heb je liever nog later in de middag? Ik denk dat dat al een vrij redelijke benadering zou zijn. Hoeveel uur zijn. verschuift dat zo? Als je dat, Ik heb ook wat plaatjes meegenomen van de hoeveelheid slaap. Er is nu eerst nog een plaatje in beeld van de hersenen en de pijnappelklier. Nou ja, dat geeft dus aan waar dat slaaphormoon gemaakt wordt, dat melatonine. Dus daar ben ik net denk ik al voldoende op ingegaan. Dit is een plaatje misschien wat moeilijker te lezen. Op de horizontale as ziet u de klassen, groep 7, 8 van het basisonderwijs en klas 1 tot en met 6 van het voortgezet onderwijs. En op de verticale as ziet u in het linkerplaatje het aantal uur in bed op schooldagen. En in het rechterplaatje het aantal uur in bed tijdens het weekend. Wat hier uit op te maken is dat naarmate kinderen ouder worden, slapen ze minder. Maar het zijn de meisjes die nog altijd meer slapen dan de jongens. In het weekend wordt bijgeslapen. Dan ligt men maar liefst bijna 11 uur in bed. In plaats van wat men door de week doet, waar het gemiddelde een stuk later ligt. En ook hier geldt weer, de meisjes beginnen veel eerder met bijslapen in het weekend dan jongens. Nou, dat komt weer heel erg samen met die puberteit. Winkel, geloof ik, zit in Curaçao, geeft net in de chat een bericht af dat ze daar om 7 uur beginnen. Oké. Nou, dan valt daar misschien dus wel wat winst te behalen. Ja. Hier komt natuurlijk ook nog bij dat die adolescenten, die zitten ook in een fase van licht stimuleert ook dat de melatonineafgifte pas later is. Ja, er wordt natuurlijk ontzettend veel gegamed nog 's avonds met allerlei social media en dat soort zaken, noem maar op. En dat maakt allemaal dat die slaap zich pas later inzet. Nou, wat is er dan verder bekend van slaap? Dat het zorgt voor slechtere schoolprestaties. Je kunt je veel moeilijker concentreren. Je geheugen is een stuk slechter. Maar je wordt ook emotioneel een stuk minder stabiel. En nou ja, wat je wellicht ook weet van jezelf. Als jij niet lekker in je vel zit, ja, dan kun je ook dingen veel slechter onthouden. Dus die adolescent die eigenlijk toch al vaak ook in de puberteit zit en een hele hoop schommelingen doormaakt en toch al minder in zijn vel zit,
komt in een soort van vicieuze cirkel naar beneden terecht. En daarom zou mijn advies toch ook echt zijn, laat ze bijslapen in het weekend. Laat ze desnoods tot 12 of 1 uur in hun bed liggen. Heb je zelf ook minder last met boodschappen doen? Ja, ik kom nog niet veel verder dan de peuterpuberteit, maar... Goed.